In het Woskok bij Sportclub Heerenveen hing het een grote foto van Michael Bradley. Dat het in de voetballerij het ging in, daar is de 20-jarige middenvelder het perfecte voorbeeld van. 2 verlien kwam Bradley als een talent naar Friesland. In het begin speelde hij zijn wedstrijden vooral bij de beloften. Om daarna stadig rond zo nou en dan wat wedstrijden mooi te pikken. Maar dit seizoen is Michael Bradley net meer uit de basis waar te tinken. Met 13 doelpunten is de Amerikaan topscorer van Heerenveen. Michael Bradley maakt het op 17-jarige leeftijd zijn debuut in de Major League Soccer, de Amerikaanse competitie, om een jaar later al de oerstap te maken naar Europa. Van New York naar Heerenveen, het is een enorm verschil. Maar Michael Bradley had maar één doel voor ogen, en dat is slagje als profvoetballer. To be living by yourself in another country, that you have to get used to that. You have to know how to take care of yourself, how to make sure you're sleeping enough, how to make sure you're eating the right things. So it makes you become a better person and also a better footballer. So it's been really good. Ja, maar is het soms ook moeilijk? No, I don't think it's difficult. I think, like I said, I think every person in their life you have to go through that, whether you're a footballer or not. Sport speelt een wichtige rol bij de familie Bradley. Zijn heid is voetbaltrainer, zijn mem sport op hoog niveau en zijn omke wie professioneel honkbalspeler. En zij sport Michael Bradley met de breileppel in joen. Op dit stuit is zijn heid bondscoach van Amerika. En hij wedstrijden van Heerenveen had Michael altijd een even telefonisch contact met zijn heid. It's something we both enjoy talking about football. So I mean, even now, after the game, I go back to my apartment and I call my dad. He's always watching the matches on the internet. We speak about the game. En hoe gaat het dan? Denk jij dat je een goede wedstrijd hebt gespeeld? En is hij dan zeer kritisch? Yeah, he's critical, but of course, if I play well, he's the first one to tell me. But it's good for me because it's always somebody to look at how I'm playing. With a critical eye. Michael Bradley weet heel goed wat hij wil. Hij had zijn carrière heel uitstippelen, zo liep het. Van Amerika naar Europa, om vervolgens via Heerenveen bij een topclub te lonen te komen. I want to play in the highest level. I want to play in the Champions League. I want to be not only playing in the Champions League, but playing for teams that are competing to win the Champions League. And I think when you look in football nowadays, the Champions League is maybe the best competition aside with the World Cup. So, I don't know what's next for me, but I want to just keep improving myself as a player and hope that I keep making progress, and that whether it's the next step or in 1 year, 2 years, or in 5 years, then that I'm playing for the best clubs in Europe. Zijn absolute droom is voetballen voor AC Milan. Als 6-jarig jonkje neemt zijn hart in mei naar 2 wedstrijden van de Rossoneri. Het is een ondervinding die de jonge Michael niet vergeten zal. Van dat moment af is hij supporter van Milan. Once you see that, then you fall in love with the club. It looks like the professionalism and the way they play. For me, that's always been my favorite club. A lot of the players that they had when I was little, they had a midfielder named Demetrio Albertini. So I always watched him. I always thought, for me, he was always a really good player. He didn't always get so much recognition maybe, but in the midfield, in the center of the midfield, he was the engine and the heart of the team. He was doing all the dirty work and chasing and winning tackles and passing and going forward and coming back. So yeah, I like to watch him. Ja, hij is jouw voorbeeld. Yeah, when I was younger, he was a player that I loved to watch. Heerenveen wil het contract van Michael Bradley, dat nog 1 jaar terugrint, graag verlengen. Maar Bradley zelfs wil dat net. De Amerikaan is daar op een nieuwe stap in zijn carrière. Voor de wedstrijdje NAC Breda wordt het shirt met nummer 6 Clearline tot de wasvrouwje. Nummer 6. Dit seizoen in elk geval nog het nummer van Michael Bradley.